Om het spelen iets gemakkelijker te maken, raad ik jullie aan om een goede houding aan te nemen. Het is een stuk gemakkelijker om te spelen als we de gitaar een beetje naar omhoog brengen. Kan op verschillende manieren. Je kan een voetbankje gebruiken. Zo. De gitaar komt dan een stuk dichter bij mijn schouders en bij mijn arm. Dit is de houding voor klassieke gitaar. Als je geen voetbankje hebt, kan je ook iets anders gebruiken. Bijvoorbeeld een wijnkistje. Zo. Je kan er ook voor kiezen om op een lage stoel of bank te gaan zitten. En dan komt de gitaar ook vanzelf een beetje hoger. Het is belangrijk om ervoor te zorgen dat de voeten steeds op de grond staan. Dus voor kinderen is het zeker aangewezen om een lagere stoel te gebruiken. Kleermakerszit is ook een goede optie. Let wel op dat je rug recht blijft en strek ook af en toe eens je benen. Zelf gebruik ik deze steun. Die helpt mij om mijn beide voeten op de grond te zetten en de gitaar naar boven te brengen. Staan spelen kan natuurlijk ook en ziet er misschien ook het leukst uit voor op het podium.